Bij M van hand veranderen, MXK in middendraf. Lange zijde FM, pasje schouder binnenwaarts. FXH van hand veranderen en weer een pasje meer eraf. Lange zijde MF, schouder binnenwaarts. Nogmaals, schouder binnenwaarts. En overgang terug naar de stap. En als ik dan wieder passe. Geht aber besser als ich. Könnte mal kommen. Der große Los hat richtig groß. Genau. Schauen wir mal.
Van hand veranderen, ieder voorzichtig. Da wäre was gemacht. Das ist mein Lauf. Weil die hier geht. Überhaupt irgendwann? Jullie mogen het dragen. Ja, dat is wel dat 2 jaar. Wat was dat dan? Ja? 2 bokken. En overgang naar de linker galop. Finde ich gut. En op de lange zijde een pasje verruimen. Ich guck schon mal, wie dieser Film sich verhält hier in der Halle. Das ist so, ich glaube, ich ja. Ik kan gewoon met een man Overgang terug naar de draf. En ieder voor zich van hand veranderen. Aber dann müsste es doch eigentlich von da nach. Ja. Stimmt. Die schon wieder anwechseln. Ich mach mal keine Hand. En naar de rechter galop. Lange zijde weer middengalop. En overgang terug naar de draf.
in stap overgaan. Da hat natürlich auch sehr lange Spaß. Dan Walsdame, catalogus nummer 49, voorgesteld voor Yvonne Snieder. Paard wat eigenlijk heel veel uitstraling aanbiedt in de hele proef, heel veel looplust heeft, laat in de draf een heel mooi lichtvoetig beeld zien, blijft steeds met een heel goed achterbeen aanvullen, maakt iedere pas heel mooi lichtvoetig af, zowel in de schouder binnenwaarts als de verruimingen. Dan mag hij soms in de verruimingen en het terugkomt ietsje meer met de neus eruit blijven. In de stap kunnen we nu ook zien dat hij veel ruimte en tact heeft. Hij moet daarbij nog soms iets duidelijker blijven treden, dat hij niet als het ware te vluchtig wordt en dan als het ware een klein beetje gaat schommelen, maar goed taktmatig die passen naar voren toe afmaakt. In de galop laat ze heel veel sprong zien, met voornamelijk hele goede verruimingen en ook weer heel erg mooi terugkomen op het achterbeen. Het totale beeld is dat het paard heel veel uitstraling heeft, veel souplesse en gedragenheid laat zien, maar daarbij soms dan een fractie meer bergop mag blijven in de oefeningen en in het terugrijden. Dank jullie wel.